Het blijft een raadsel waarom de kosten voor de jeugdzorg in Zeeland hoger zijn dan in de rest van het land. Maar toch komen de gemeenten met een nieuwe aanpak. Je kunt het verbeteren, waardoor je het kind en het gezin beter kunt helpen. En het gevolg is hopelijk dat de uitgaven kunnen dalen. En verder in deze Zeeland nu. Ook Vlissingen komt met een wensenpakket. En is dit waardevol of toch troep? Goedenavond. Zeeland heeft te maken met hoge kosten voor jeugdhulp. In onze provincie krijgen relatief meer kinderen en jongeren deze hulp dan landelijk. Een intern onderzoek naar waarom de kosten hier zo hoog zijn is nu klaar. Maar een helder antwoord is er niet, zo blijkt. Het percentage kinderen en jongeren dat in onze provincie jeugdhulp krijgt is hoog. 14% tegen landelijk 12,5%. Een intern onderzoek onder de Zeeuwse gemeenten moest antwoord geven op de vraag hoe dat komt. Maar we zijn een aantal factoren nagegaan, waardoor dat verschil verklaard zou kunnen worden. We hebben gekeken naar de inkomenspositie van Zeeuwse gezinnen. We hebben gekeken naar de mate van eenzaamheid. We hebben gekeken naar hoeveel mensen, hoeveel gezinnen waar jeugdbescherming een rol speelt. En zo wat factoren. Maar we kunnen de verschillen niet verklaren. Volgens Ruijsen gaat het om een landelijk maatschappelijk probleem. Wel was er de conclusie dat we in Zeeland snel jeugdzorg inzetten en daarmee lang doorgaan. De vraag is hoe dat kan. Daar zit formeel natuurlijk geen begrenzing aan. Als we zien dat kinderen, gezinnen hulp nodig hebben, dan willen we die hulp gaan geven. En we willen die hulp geven zolang als die nodig is. Dat is echt het uitgangspunt. Om te proberen om de steeds verder oplopende kosten voor jeugdzorg te verminderen, gaan de gemeenten nu allemaal op dezelfde manier werken. Voor elk kind wordt een gericht behandelplan gemaakt met concrete doelen. Dit helpt om meteen de juiste zorg in te zetten. Je kunt beter beoordelen wat nodig is en wat niet nodig is. Je kunt beter beoordelen wat werkt en wat niet werkt. En je kunt beter beoordelen wat je als alternatief nodig hebt voor als een probleem niet voldoende opgelost wordt. Je kunt het verbeteren, waardoor je kunt voorkomen dat er lang doorbehandeld en doorbegeleid moet worden, waardoor je dus eerder kunt stoppen. En waardoor je het kind en het gezin beter kunt helpen. En het gevolg is hopelijk dat de uitgaven kunnen dalen. En hier aangeschoven verslaggever Zorg Eva van der Welen. Ja, Eva, over wat voor bedragen hebben we het eigenlijk als het over de jeugdzorg in Zeeland gaat? Ja, we hebben het over een bedrag van 160 miljoen. En de afgelopen 5 jaar was dat nog 110 miljoen euro. Dus ja, dat is best wel een stijging. En dan zien ze ook nog een stijging in het aantal minderjarige kinderen dat jeugdhulp nodig heeft. Want dat was het afgelopen jaar 11.000. Ja, nu gaan de gemeenten allemaal op dezelfde manier werken. Maar hoe deden ze dat dan tot nu toe? Ja, eigenlijk ging het voorheen ook zo, maar was het minder goed gestructureerd. En de wethouder benadrukt dan ook dat als we het nu op een andere manier aanpakken, dus gestructureerder, dat ze beter zicht hebben op goede zorg en het geld daarvoor. Ja, we hebben het over de stijgende kosten in de jeugdzorg. Zou het zo kunnen zijn dat gemeenten op een duur voor de keuze komen te staan om sommige zorgen niet meer te vergoeden en dat sommige kinderen ook niet meer geholpen kunnen worden? Ja, nu nog niet, maar je weet niet hoe de toekomst eruit ziet, al moet je wel lef hebben om dat te zeggen. De wethouder benadrukt wel dat dat nu nog niet aan de orde is. En hij zegt ook, een kind dat hulp nodig heeft, dat krijgt ook hulp. Eva, dankjewel. Door de politie zijn beelden vrijgegeven van een mishandeling in Goes vorig jaar november. Op de beelden zijn 2 mannen te zien die 2 minderjarige jongens mishandelen. Daarbij werd ook een vuurwapen gebruikt. De mishandeling vond plaats bij de Spinellihof in Goes. Aan de mishandeling ging een achtervolging vooraf die eindigde in dit grasveld. En behalve beelden zijn ook fragmenten te horen waarin je de daders hoort praten. De politie hoopt nu dat getuigen de stemmen herkennen. De politie schat de daders rond de 20 jaar oud. Zeeland heeft uit Europa de afgelopen 4 jaar 63 miljoen euro aan subsidie ontvangen. Blijkt uit cijfers die het consultingbureau IRAC bij heeft gehouden. Koploper in Nederland is Zuid-Holland, die 2,4 miljard euro kreeg. Flevoland kreeg met 50 miljoen het minste geld uit Brussel. En wethouder Sonja Suij van Terneuzen wordt niet langer gesteund door de VVD in de raad. Suij was tot vorig jaar lid van die partij, maar liet eerder al weten de partij na de gemeenteraadsverkiezingen te verlaten, omdat ze niet op mocht gaan voor een 3e termijn als wethouder.
Eind vorig jaar maakten ze bekend over te stappen naar topgemeentebelangen. De beslissing van de VVD heeft vooralsnog geen gevolgen voor de coalitie. Het door hen ondertekende coalitieakkoord blijven ze steunen. Na Borselen en Terneuzen krijgt het kerncentrale-dossier er nog een Zeeuwse stem bij. Ook de gemeente Vlissingen legt voor de mogelijke komst van 2 kerncentrales in het Sloeggebied 10 voorwaarden op tafel. Al noemen ze die zelf liever bouwstenen. Voorwaarden, dat zouden betekenen dat als je niet voldoet aan de voorwaarden dat iets niet doorgaat. Wat wij zien is, we zien zorgen bij onze inwoners, bij onze bedrijven. En die willen we omzetten in kansen en mogelijkheden. Wat is een nadrukkelijke zorg? Nou, de zorgen zitten met name ook dus in de huisvesting, de bereikbaarheid en een stukje veiligheid. Heb ik een huis, heel veel mensen komen hier werken. Wat doet dat met de lokale werkgelegenheid? Daar zitten veel zorgen van mensen in. Kunt u de zorgen wegnemen? Ik kan de zorg op dit moment niet wegnemen, maar ik kan ze wel heel goed horen. En ik kan wel kijken welke maatregelen ik moet gaan nemen in de toekomst om die zorgen wel weg te kunnen nemen. De Vlissingse punten worden in het voorjaar aangeboden aan de minister. Maar of alles braaf zal worden opgevolgd, is dan nog maar de vraag. Dus zij kunnen nog altijd zeggen, ja, leuk die bouwstenen, maar we laten het links liggen. Ja, dat is de wat-als-vraag, die moeten we nooit beantwoorden. Ik wil echt gewoon een traject in met de andere 2 Zeeuwse gemeenten en de provincie en de Rijk om te komen tot een heel mooi pakket voor de Zeeuwen breed. Waarschijnlijk besluit de minister na de zomer waar de 2 nieuwe kerncentrales gebouwd zullen worden. Wie denkt aan de zeehavenpolitie denkt al snel aan containers. Containers waarin van alles en nog wat verstopt zit. Toch let Jan Willem tijdens zijn diensten op iets heel anders. Jan Willem, waar let jij nou op? Nou, ik let op het lozen van water. Wij zien ook vaak dat er ballasttanks van de schepen leeggemaakt worden. En ja, heel enkele keer, dan is die stroom in water niet helder. Dan is die zwart of bruin. En dat is voor ons interessant. Jan Willem werkt namelijk als milieuagent bij de zeehavenpolitie en houdt zich bezig met allerlei milieucriminaliteit in en rond de haven. Je moet er ergens wel een klein beetje milieufreak voor zijn. Ze zeggen wel eens, die Jan Willem die ziet alles. Ik hou me bezig met allerlei milieuzaken die ik tijdens de surveillance constateer. Kijk, we kijken ook bij de bedrijven binnen om te beoordelen of alles volgens de regels verloopt. In de haven wordt hard gewerkt en dan ook wel eens geknoeid. Jan Willem ziet genoeg overtredingen die gemaakt worden tijdens het werk. Ik heb alle versies eigenlijk al meegemaakt, bewust, maar ook onbewust. Want ja, de kundigheid van iemand, ja, die staat ook wel eens ter discussie. Maar ook een ander simpel voorbeeld is, over een uur begint de voetbalwedstrijd. Ik moet snel klaar zijn, dan kan ik mijn wedstrijd nog zien. En dat verklaart mij gewoon soms, open en bloot, richting ons als opsporingsambtenaren. Ga je het gesprek aan of is het ook wel handhaven, zeg maar, meteen? Nou, het is de beste manier, zeg ik altijd, is het gesprek aangaan. En gebruik maken van de kennis en kunde van je ketenpartners om je doel te bereiken. En dat is vaak toch de beste manier. Maar je moet wel eens een keer doorpakken dat je zegt, het is nu klaar en we gaan beginnen. Zo'n ketenpartner is bijvoorbeeld omgevingsdienst RUD. In die samenwerking komt Jan Willem aan bod als iemand of een bedrijf strafrechtelijk vervolgd moet worden. En dat ontstaat vaak als er allerlei andere wegen al bewandeld zijn. En dat we eigenlijk onder elkaar besluiten van we gaan de strafrechtelijke kant een keer op. Dus dan moet je uitgaan dat iets echt bewust gedaan wordt in plaats van... Ja, bewust, dat is wel een woord wat erbij past. Maar ook calculerende ondernemers die wij aantreffen. Om op een gegeven moment te zeggen tot hiertoe en niet verder. En we gaan een andere kant op. En ben jij een milieufreak? Milieu vind ik wel een belangrijk ding op deze aardbodem. En vanuit de politie komt er ook steeds meer belangstelling voor het milieu. Want het gaat ons allemaal aan. De generaties na ons, die zullen ook op deze aardbodem moeten kunnen leven. Tussen kunst- en kitschtaferelen in Museum de Burgse Scholen in Burghaamstede. Daar konden mensen vondsten laten onderzoeken die ze op en rond de Ringwalburg in het dorp hebben gevonden. Een handvol bewoners kwam naar het kleine museum in het dorp om te laten zien wat ze allemaal hebben opgegraven om en nabij de Ringwalburg. Een van de oudste stukjes van Zeeland. Nou, dit zijn eigenlijk allemaal fragmenten van aardewerk. En die heb ik
gevonden op een stuk waar grond gestort is. Dus, maar ik was zelf wel eigenlijk wel een beetje benieuwd van, waarde hecht ik er helemaal niet aan, maar van ja, welke tijdsperiode is het en waar komt het vandaan en waar werd het eventueel voor gebruikt. Het museum vloog 3 experts in die het inwoners haarfijn konden uitleggen. Het doel? Inwoners informeren, onder meer over de plek waar de meeste spullen zijn gevonden, de Oude Gracht. En je kunt je zo voorstellen dat de gracht vroeger niet alleen gebruikt werd als doorwaadbare plaats of bescherming, maar er werd ook gewoon rotzooi ingegooid. Om het een beetje oneerbiedig te zeggen, is het misschien een beetje het zwerfafval van vroeger. Ja, we maken de vuilnisbak leeg, zeg maar. Ja, daar komt het eigenlijk wel een beetje op neer. De bezoekers gaven aan een deel van de spullen te willen doneren aan het museum. De dag die begon bewolkt en met wat regen, in de middag droog en langzaamaan meer zon. Vannacht wederom temperaturen rond het vriespunt. Morgen het weer van vandaag, maar dan in omgekeerde volgorde. De start is zonnig, de middag bewolkt met wat regen mogelijk. En tot slot nog even dit, want nachtbrakers opgelet. De Rijksuniversiteit Groningen is op zoek naar nachtelijke onderzoekers. Ze willen weten hoe donker het nog is in Nederland en zoeken mensen die dat willen meten in Zeeland. De nachten in Nederland worden steeds lichter, waardoor onder meer de Melkweg minder zichtbaar is. En meer licht in de nacht is ook nog eens schadelijk voor mens en dier, zeggen de onderzoekers. Meer hierover op onze site en in de app natuurlijk. Daar ben je dan meteen ook aan het juiste adres voor het laatste Zeeuwse nieuws. Voor nu nog een hele fijne avond en tot morgen.